Frida en Wimmy. Hey. Hey. Ik doe niks. Hey, ik doe niks. Dit is Wietse. Wietse, jet bij Yildo. Dat is Yildo. Oeps. Hester. Dit is Wimmy. Willem. En Gea en Senna. Hey, Gea. Hey. Hey, Senna. Willem. Hey. Hallo. Hester. Hey, Hester. Gea. Senna.
En Yellow en Wietse. Hey Frida. En Wimmy. Hey, kom maar. Willem. En Wimmy. Kom maar. Hey. Hey Senna. Nee. Wietse. Wimmy. Reisi. Rentse Janko. En Pieter. Wij zijn binnen omdat ze morgen bekapt worden met haar. Dus ze moet even een nachtje binnen sliepen. George. En hier hebben we Jacobien. En daar ligt Yvonne op de kussen. Hey. En Jacobien en Geertje hebben van een jongen rieden. Dus het is nou al heel laat. En ze staan lekker binnen. En morgen komt de hoefsmid. Dus dan hebben we deze vast binnen. Oké. Ik kom correct bij de orenstof uit. En nu is het tijd om mijn hinnes binnen te zetten. Maar ze zijn weer ontsnapt. Ik zal het je letten. Hier staan ze. En dat is waar ze eigenlijk net staan, mooi. Korallen. Sally? Nee. Hey. Een wonder. En daar is uniek. Maar. Blijf daar maar even. Nee.
Dan maar die jippen. Bouke helpt even. Maar hier staat dus Daisy. Nee, Daisy, Piet, Glendy en Mario. Maar ze zijn alweer hier terug gegaan. Dus dat met ons. Die is vast, maar nu zit die onderste nog los. Ik ben op ziek. Die is er al. Dan heb ik die een mooiste. Hé, hey, Spidey. Bjarni. Hey, Daisy. Piet. Mario. Hey. En Glendy. En volgens mij heb ik nou alle stroomtree weer vastmaken. Hoi. Dus nog even wat testen. Zet ik hem aan. Nou. Heel lichtjes zit erop. En Bouke had gewoon de hindes binnen zetten. Sally. Hallo? Wonder. Rijntje. Yveske. Uniek. Hey. En Coralla. Oh nee, dit is gewoon nog een hinder. Hey Bouke. Oh, hoe de neus waai. Bex. Oh, dus. Uniek zit de hele tijd heel lief. Want ze wil piks. Ja of nee? Normaal jou ook ze altijd piks als ik ze binnen zet. Maar juster wien ze al ontsnapt. En nou is het weer. Dus dat wil ik eigenlijk net belonen. Een beetje dan. Oké. Uniek. Rentje. Yveske. Wonder jou, ik altijd een pip. Weer brokjes. Is lekker, hè? En Sally.